De laatste droom van Jan van Eylen. Ik ga naar bed nog enkel om te dromen. Niet van een hemeltuin die ik niet ken, maar van de tijd dat ik gelukkig ben geweest in het huis onder de notenbomen. Dan gaat voor mij de ware wereld open, waar alles echt is, alles licht van toon. Geen paradijs met pauwen en antilopen, maar klein en doodeenvoudig een gewone tuin zoals de braakleer heeft geschilderd. Met sneeuw van lelies en papavervuur en lilastruiken druipend en verwilderd tegen de lentewolken en het azuur. Door het leven niet mishandeld, maar gedeerd, begrijp ik nu de ziel der kleinste dingen. Nu ruist mij toe gelijk een lieflijk zingen het schril geluid der schaar die het grasveld scheert. Ik zie de spreeuwen in de bomen stoeien, de zwaluw kweelt aan nozel in de goot. Zolang dit lied duurt, en hier bloemen bloeien. Zolang die tuin bestaat, ga ik niet dood. Ik zie daar wat een kind slechts eenmaal ziet. Tegen de voorjaarslucht een regenboog, waaronder zwart en wit een ekster vliet. En verder dan hij vliet, volgt hij mijn oog. En in de zomer, als de dagen branden, komen de aromen van de kruiden vrij, met scherper geuren dan in warme landen. Tijm en lavendel, fenkel en karwei. De maïs en de oranje helianten zijn er in het najaar roestig en verkleurd, terwijl de meest eenzelvige der planten de kuise nachtschone in de avond geurt. Als jongen droomt hij ieder van Parijs en ziet een tuin in het gele licht van Rome. En ik, verdreven uit mijn paradijs, het eind nabij, begin eerst nu te dromen.